Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De openingsactiviteiten van de Heermeelfeesten in Balzert gingen net terug. Dat heeft het comité besloten naar aanleiding van het tragische ongeluk van juster. Daarbij verdronk het strijdjarige jonkje van Sander de Rauwe, het Tweede Kamerlid voor het CDA. Door activiteiten van het Fjouwdaagse feest gingen wol gewoon terug. De Heermeeldagen werden voor het 59ste keer gehouden. In 2001 ging het Balzerterfeest helemaal net terug, omdat er door tongblier in de provincie weer. Grote verschil in Friesland had het gaat om mensen die het alles net orgaandonor binnen. In de Gruithoeken wen je een heel soort mensen die het onjoen hebben dat ze orgaandonor wijzen willen. In de Matheershoeken van de provincie luidt dat aantal volle leger. Orgaandonor? Nee. Vind ik eng. Ja? Kun je dat voorstellen? Ik vind het wel belangrijk. Maar verder vind ik het wel eng. In de landelijke top 100 staan 20 Friese plakken maar de meeste orgaandonoren. Het ministerie van Volksgezondheid zet er eerst het bekend maken. Ze willen daarmee omteken vregen voor het grote verlet aan orgaandonoren. Agnes van Bed en Brogjes en pensions in Friesland moeten haar gasten extra goed in de gaten houden. Zij was de politie. Gewoon gasten uit Eerst-Europa broeken deze pensions als uitvalsbasis voor stellerij. De politie had de laatste week 3 vertochten aangehouden die zo'n 30 inbraken pleegd had. De mannen dogen haar voor als toeristen, maar gingen nachts op dievenpaad. Bert en Brochtje Agnes die het wat vreemd zorgen, moeten de politie was kogen. Dan zeggen we van hem wat voor mensen dat binnen. Het is net zo dat we ze dan gelijk ophelden en aanhouden. Maar dan kan je natuurlijk wel de warme belangstelling van u krijgen. Door extra alertheid en een speciaal inbrakenteam hopen de politie meer mensen op te pakken. De 21-jarige verdachte in de zaak Niels Kooistra stapt naar de Hegerieën. De man die in cassatie zit in de uitspraak van het Ljouwte Gerechtshof. Die veroordeelde hem tot een celstraf van 10 jaar voor het deerstekken van Niels Kooistra. De verdachte zei dat er in een opwelling handelde en net met opzet zin. En daarom doogt de motivering van het Gerechtshof net. De Hegerieën zal nou die motivering beoordelen. Er zijn partijen die het belangstelling toont hebben voor een oername van het failliete Burggraaf in Ljouwert. Dat zei de curator. Zij het vermoeden dat 60 medewerkers ontslagen zijn. De curator onderzoekt een trosstaat van het bouwbedrijf of patten daarvan. Ik weet zo'n of het werkzaamheden om projecten van Burggraaf Ljouwert nog verder aanmaken willen kennen. Ouders die het bijna op een van de squalen van Proloog hebben, komen in actie. De organisatie van Iepenbier Onderwijs in Ljouwert zit in grote financiële problemen. Er wordt flink bezuinigen op personeel. De vakbonden vinden dat dat gebeuren moet, maar in principe van last in, first out. En dat betekent dat vooral de jonge leerkrachten eruit vliegen. En dat is gewoon ouders meer naar het zin. Een groepje beziekt het nou om maar zo volle mogelijk ouders in contact te komen om een voes te maken. Op zich zou je, maar ik zeg niet dat we dat moeten gaan doen. Maar je zou natuurlijk als alle ouders ben je klant. En op het moment dat je als klanten een blok vormt en je zegt ineens ja, maar anders worden we geen klant meer. Dan heb je wel wat te doen. Maar formeel heb je op dit moment eigenlijk geen rechtspositie. Bezwaardige ouders kunnen haar een oormelden op de website oudersinactie.nl. Zwemster Ilse Kraaienveld van Dokkum gaat mee naar de wereldkampioenschap in China. Ze is opgenomen in de selectie van de estafette 4 keer 100 meter vrije slag. Ze neemt het plak in van Hinkelien Schreuder, die het uit de selectie zetten is vanwege problemen tussen haar en het team. Ilse docht net maar aan de oorafstand. Het WK is eind juli in het Chinese Shanghai. Het waren nog, het bleef vannacht meest droeg en het werd een graad als 12. Morgen is het buiig, maar kans op tonger en windstieten. De temperatuur luidt om 18 graden heen. Er stiert een matige en vrij krachtige zuidwestenwind. Het vierde fruitsjoch, vrede sneu nog wie het waar, versnij nou simmerwarmte. Dan zag je deze jood dadelijk het Oeralsjournaal en het improvisatietoneelprogramma in De Vlier is van Jim. En ik meld me maar meer Fries Nijs aan om 6 uur.